Ik ben Ale Procé en wij al 30 jaar in Sint-Rusteveen, geboren in Burgum, maar al 30 jaar verbonden als Sint-Rusteveen. In het dagelijks leven ben ik directeur-eigenaar van een mooi bedrijf in Ljouwert, Dauna Machinery. En sinds 2 jaar voorzitter van het wielercomité hier in Sint-Rusteveen en al 20 jaar verbonden aan het wielercomité, diverse functies en door de voorzittersramen. Ik ben Erik Jager, 44 jaar, werkzaam in Droegeham. Sinds 2016 in het wielercomité Sint-Rusteveen, daarvoor al actief als speaker hier in Sint-Rusteveen, dus we kennen de wielerevenementen hier goed. Mijn grote plezier manager fleetsales bij Heima, zitten dus in deze auto's en we houden van mobiliteit, dus ik van het fietsen en vooral het fietsen wat uitgeeft in het heel bijzonder. Het wielercomité Sint-Rusteveen die organiseert al meer dan 40 jaar de profronde in Sint-Rusteveen. En dat is eigenlijk door de jaren heen uitgebouwd. Vooral aan de profronde hebben we een Pieter Wening Classic, een toertocht met soms 12.500 fietsers in Sint-Rusteveen. We hebben diverse orenwedstrijden gewoon en dit jaar is heel bijzonder. Dan hebben we het NK tijdrijden, 24 juni, ondersteunde hier Roemnom en in Sint-Rusteveen. Dus dat is een wedstrijd van alle categorieën en ik de cracks en de profs die helpen naar Sint-Rusteveen dan. Voor het wielercomité kwam natuurlijk Andries Nieuwenhuis. Andries Nieuwenhuis wie een van de namen altijd keer op speaker in Friesland en zeker in heel Nederland. Een hele herkenbare stem. Als jonkie zit ik op een strierbal te luisteren naar deze man. En dames en heren, in het klassement over 3 toeren. Bauke Mollema leidt nog steeds op weg hier naar de aankomstlijn. Sebastian Dus wat dat betreft, zo ben ik ooit in aanraking gekomen met de wielersport. Zo ben ik in aanraking gekomen met het wielercomité Sint-Rusteveen. Nou, en dat is eigenlijk de reden geweest dat we nog eens de stap met kennen richting het NK tijdrijden hier in Sint-Rusteveen en vooral in de gemeente Achtkarspelen. Want we hebben best wel mooi de ronde te pakken. Dus zo hebben we dat wat instutsen. Wij pakken daar de vereniging in de buurt, pakken we daar mooi mee. En elk dorp die het eigenlijk aansluiten is in dit parcours, ja, nemen we mee in dit mooie kampioenschap van Nederland. Ja, wat komt er nog in bij zo'n wielerevenement en NK tijdrijden? Nou, daar komt heel wat bij in. We hebben die dag 50 begeleidingsmotoren in het veld. We hebben 100 vrijwilligers, binnen die vrijwilligers een 20-30-tal verkeersregelaars die het verkeer in goede baan leiden. Het parcours is grotendeels afsluiten, dus net beschikbaar voor iedereen. En daarom heb ik heel specifiek dat parcours delzetten en uitzocht. Start-finish is in Sint-Rusteveen. Daar ben ik dan hele grote vrijwilligers bij belutsen. De fietsen moet klaargezet worden, de fietsen moet afsketten worden, start worden. En de hele entourage daaromheen moet opgebouwd worden, de sponsoring moet regelen worden. En dat zijn denk ik een paar zaken die heel boord van belang zijn, waar een hele grote hand voor nodig zijn. En dat het slag dus om dat al je deel te zetten en dat rond te krijgen met vele vrijwilligers. Nou, we zien naar de renners die we verwachten. Dat is de top van Nederland, zeker in hun vakgebied tijdrijden. Tijdrijden is toch iets heel speciaals. Je moet er heel stil op een fiets zitten om een hele goede tijdrijden te zetten. En als we zorgen naar de Nederlandse top, hebben we bij de Frodi, blinken we daar natuurlijk helemaal geweldig in uit. En die Frodi die verwachten we al jaar hier in Sint-Rusteveen. En bij de man dan verwachten we natuurlijk ook de Nederlands kampioen die het uittreedt. En dat is Daan Holen. En als we zorgen naar de orennaam bijvoorbeeld, een Bauke Mollema. En zo zijn er nog wel meer mannen die het eigenlijk wel interesse hebben om te rijden hier in Sint-Rusteveen. Dus we zullen er met heel veel plezier zullen er naar vooruit. Ja, we hebben speciaal hebben we nog een fietsenstalling ingericht. Dus we hebben eigenlijk de slogan kom naar Sint-Rusteveen en laat de auto staan. Nou, het is wel mooi dat de meesten op een fiets komen en ik vooral de helm op doen als ze deze kant uit komen. En we hadden daarvoor een mooie fietsenstalling in regelen. Die is bij Kluswijs in Sint-Rusteveen.
Of we zoeken even naar het parcours. Ik snap dat mensen daar eens keren naar binnen van hey, hoe ziet dat er nou precies uit? Wat houdt het nou precies in? En waar komen ze nou del? Kost het dat ik zin? Nou, kost het geen geld, het is gratis. Alleen ze kennen op dat moment wel even zien van hey, hoe ziet het parcours eruit? En ik denk dat we straks wel even een mooi kaartje zien om dit te kennen. We staan hier op dit moment bij de start van het NK tijdrijden. We staan hier op een fjouwerhoesterwei achter de rotonde, nabij Kluswijs. De renner start hier vanaf een podium, riet dus eigenlijk de rotonde. Daar staat de autokleer die achter de renner omgaat en daarvoor, eigenlijk ter hoogte van het Tjerkhof, krijgen we dan een motorrijder die de renner begeleidt over het parcours van 60 kilometer. Of we dan zoeken naar de vrouwelijke elite en ik de mannelijke elite, oftewel de vrouwelijke profs en de mannenprofs. Die rijden 16 kilometer 2 keer. Dat houdt in dus een parcours van 32 kilometer in dit kampioenschap van Nederland. Toch een prachtige coulissenlandschap van de gemeente Achtkarspelen. Ja, ik heb het parcours nu 6 rondjes gereden. Dus, 6 keer? 6 keer, ja. Wat vond je van het rondje? Ja, het is een mooi rondje. Het is voor de hardrijders denk ik. Dus alle bochten kun je eigenlijk nagenoeg vol nemen. En veel recht toe, recht aan. Dus ik kijk ernaar uit. Ja, zeker. Ik heb net 2 rondjes gedaan. De volledige afstand die het NK tijdrijden ook zou zijn. Ja, en wat vind je van het parcours? Ja, ik vind het een mooi rondje. Het zijn brede wegen. Het is echt een hardrijdersparcours. Er zit een wat technische stuk in met de klinkers, maar dat moet het verschil denk ik niet gaan maken.
schakel heb ik hier voor 2 knopjes, dus elektronisch. En hier heb ik ook nog 2 knopjes. En daarmee wordt de achterkant de derailleur vervangen. Ja, omdat het echt een hardrijdersparcours is, heb je eigenlijk geen voorverstellingen nodig. Ja. Dus die zitten dan ook nu niet op. En kun je dat wel lang volhouden in die houding? Ja, je moet er wel veel voor trainen, veel rekken en strekken. Maar als je dat doet, dan is het zeker wel vol te houden. Tegen de 15.000, 16.000 euro zit je toch al snel. Goedemiddag. Moet je dat zelf betalen of sponsordeel? Een deel is sponsor natuurlijk, tenminste voor mij. Dus dat is wel fijn, maar er zijn ook jongens die het zelf moeten betalen. En dan is het een prijzige hobby. Ja, kan me voorstellen. Ja. Nou, bedankt. Hey, succes hè. Dag hoor, bedankt hè. Het NK tijdrijden, 24 juni, is natuurlijk een onderdeel van de wielersport. Maar de wielersport is volle breder. Naar de recreanta en naar de profta. En daar hebben we een heel mooi ierprogramma voor. 24 juni dan de uittrap met de tijdrit, echt voor de profs. En dan hebben we de Pieter Wening Classic eind juli en daarop volgen de eerste tijdje na slot van de Tour. Dan hebben we de bekende profronde. Nou, dan meer dan 40 keer hebben we dat georganiseerd en vorige keer gingen we de gele trui en dan jagen we natuurlijk dit hier weer achterom. Beloven, kijk het net, maar misschien lukt het.